En Frans Timmermans. Partij van de Arbeid. Jacques Bisschop. Christendemocratisch Appel. Ahmed Marcouch. Partij van de Arbeid. Prostaatkanker is de echte killer onder mannen. En er moet meer aandacht voor de ziekte komen. Als het helpt om het probleem bespreekbaar te maken, ben ik bereid om een maand lang met een tapijtje onder mijn neus rond te lopen. I want to congratulate Nicola and Carla on the birth of Julia. And I informed Nicola on the way in that I am confident that Julia inherited her mother's looks rather than her father's, which I think is an excellent thing. Met een lang lint van kinderen en een wielklem proberen deze actievoerders hun bibliobus te beschermen. Binnenkort komt hij hier waarschijnlijk niet meer. Er is gewoon geldtekort en ook omdat er heel veel geld naar Griekenland is gegaan. En dat hebben ze dan nu weer hier nodig. Psychiatrisch patiënt Raymond Westendorp lag in die isoleercel omdat het Deventer ziekenhuis hem weigerde te helpen en de GGZ-instelling waar Raymond verbleef niet meer wist wat ze met hem aan moesten. In totaal had hij een schedelbasisfractuur, een aantal bloedingen, had 7 gebroken ribben. Een arme Indiër wint $1 miljoen in een televisiequiz. Ik heb het niet over de film Slumdog Millionaire, waarin een jongen uit de sloppenwijken op die manier schatrijk wordt. In de werkelijkheid ging het bedrag naar een bescheiden kantoorbediende.